Welkom bij HBVL Crimi, de wekelijkse Actua-podcast over de Limburgse criminaliteit met Tom Verstappen. Na maanden van vertraging is het proces Costa eindelijk in volle ontwikkeling. Het proces gaat over de smokkel van tientallen tonnen cocaïne en een geschatte omzet van zo'n 3,5 miljard euro. Samen met journalist Olivier Simons blikken we terug op de afgelopen 2 procesweken. Olivier Simons, je bent journalist bij Het Belang van Limburg. We gaan het vandaag hebben over het proces Costa. Dat is eindelijk aan de gang en om bij het begin te beginnen moeten we terug naar 28 oktober 2019. Daar werden 89 zwarte sportzakken gevonden. Vertel. Ja, dus het gaat over een drugslading uit Costa Rica, 2,8 ton. Op een bepaald moment gaat de politie daar drugs in vinden. Die gaat die drugs in beslag nemen en die gaan beslissen, we gaan eens kijken wat met die container gaat gebeuren. Dus ze gaan die container volgen. De container is bestemd voor een bedrijf in Maasmechelen, maar gaat niet naar Maasmechelen, gaat naar Nederland, wordt gevolgd door de politie. En dan gaan ze al meteen een aantal observaties kunnen doen. Ze gaan een aantal belangrijke figuren in beeld kunnen brengen, kunnen identificeren. En het is het begin van het proces Costa, genoemd naar het land waar de container uitkwam, dat was Costa Rica. Ja, en het ging direct over een stevige vangst, hè? Ja, 2,8 ton, dat is natuurlijk niet weinig. Nu, het zal niet de recordvangst zijn in dit dossier. Het is een dossier met tientallen tonnen cocaïne, die vanuit verschillende landen in Zuid-Amerika, de haven van Antwerpen, werden binnengehaald. Dus ja, er is ook sprake op een bepaald moment van een lading van 11,5 ton zelfs. Dus het is zeker niet het record van het deel. Gigantische ladingen, hoe dan ook. Nu, men slaagt erin, men laat de container eigenlijk passeren, men kan die dan gaan traceren. En men slaagt er eigenlijk in om snel 4 grotere bendes in kaart te brengen. Ja, dus we hebben eigenlijk helemaal bovenaan hebben we Tom Bastiaans. Hij wordt gezien als de grote figuur. Hij is een man uit Kasterlee, uit de Kempen. Daarnaast is er ook ex-rijkswachter Willy van Mechelen. Dus zij twee vormen de eerste organisatie. En dan heb je nog verschillende andere organisaties die daar samenwerkingsverbanden mee aangaan. Dus je hebt bijvoorbeeld de organisatie van Limburger Lucio Aquino en Ibrahim Oskan. Dan heb je de organisatie van Geert Frisson uit Borgloon en Henk Rijntjes. En dan is er nog de organisatie van Nathan Steveniers en Bolle-Jos Leidekkers. Stel, we moeten een aantal bedragen plakken op de kopstukken. Ja, over welke bedragen spreken we dan? Het federaal parket heeft op een bepaald moment geschat hoeveel het vermogensvoordeel per beklaagde is. Voor Tom Bastiaans is dat maar liefst 500 miljoen. Dus hij zou heel veel geld hebben binnengehaald. Voor andere kopstukken gaat het bijvoorbeeld bij Lucio Aquino wordt het geschat op 242 miljoen. Bij Geert Frison gaat het bijvoorbeeld om 96 miljoen. Bij Willy van Mechelen om 86 miljoen. Het gaat over heel hoge bedragen. Ja, heel grote bedragen inderdaad. En wat opvalt is dat men de 4 bendes natuurlijk in kaart heeft kunnen brengen en dat ze altijd toch wel officiële bedrijven gebruikten als dekmantel om grote ladingen drugs binnen te krijgen. Ja, dus dat is een methode. Hè. Ze gaan op zoek naar nieuwe lijnen. Dus ze gaan op zoek naar legale bedrijven die echt handelszaken hebben in Zuid-Amerika. Bijvoorbeeld metaalverwerkers of fruitbedrijven. Dan gaan zij eerst een aantal testladingen ons land binnenbrengen. Dat zijn de zogenaamde dummies eigenlijk. Ja, zogenaamde dummies. Er zitten geen drugs in. Daarmee gaan ze testen of dat die lijn goed werkt, hè, of dat alles vlot verloopt. Gaan ze ook de schijn geven dat het hier wel degelijk over legale praktijken gaat. Als dan een aantal testladingen gelukt zijn, dan gaan ze de drugs erin verbergen. Dus ze gebruiken bijvoorbeeld fruit of schroot als deklading om daar de drugs in te vervoeren. En dan wordt die uitgehaald uit de haven van Antwerpen. Hè. De meest voorkomende methode is dat ze gewoon de container gaan uithalen en die dan gaan leegmaken. Op een bepaald moment hebben ze ook op een andere manier de drugs uitgehaald. Er komt een probleem, waardoor dat de organisatie van Steveniers in beeld komt. En die zullen op een bepaald moment de container gewoon gaan stelen, gaan leegmaken en gaan terugzetten in de haven. En nog een andere methode is bijvoorbeeld het gebruik van exportvoertuigen. Dus ze hebben een aantal voertuigen bestemd voor Kameroen bijvoorbeeld. Die worden dan de haven binnengebracht, maar voor hun is dat eigenlijk een drogreden om de haven binnen te geraken. Dus de uithalers van de drugs worden afgezet, terwijl dat exportvoertuig naar de juiste plaats wordt gebracht. De uithalers nemen de drugs mee, worden weer opgepikt en zo rijdt iedereen de haven weer uit. Men zoekt eigenlijk voortdurend naar nieuwe methodes om binnen en buiten te kunnen geraken, om drugsladingen veilig op hun bestemming te krijgen. Hè. Nu, de politie slaagt erin, de speurders slagen erin om heel wat bewijsmateriaal te verzamelen. Hoe doen ze dat eigenlijk? Ze hebben dus eerst en vooral die observaties, waar alles mee begonnen is. Dus ze hebben een aantal vergaderingen tussen kopstukken geobserveerd. Ze hebben ook een aantal telefoontaps uitgevoerd.
En dan natuurlijk, op een bepaald moment wordt Sky ICC gekraakt. En dat zorgt natuurlijk voor een schat aan informatie. Hè, Want voor onze luisteraars en kijkers thuis, dat is een gecodeerd platform eigenlijk, waarbij dat je veilig versleuteld kan communiceren met elkaar. Ja, dus je krijgt geëncrypteerde telefoons, dus versleutelde telefoons, waar enkel die app op staat, waardoor dat je quasi volledig anoniem berichten kunt versturen naar andere personen. Maar op een bepaald moment wordt dat gekraakt. Dus op een bepaald moment slaagt de Franse politie erin, in samenwerking met een aantal andere landen, om die berichten te kunnen lezen of beginnen lezen. Dan wordt er een tijdje live gevolgd. En op een bepaald moment hebben ze gezegd, we gaan de hele server neerhalen. En toen stortte alles natuurlijk in elkaar. Olivier, opmerkelijk is ook het feit dat men heel wat bewijsmateriaal heeft kunnen vergaren bij ex-rijkswachter Willy van Mechelen. Ja, dat is opmerkelijk, omdat hij zelf een ex-rijkswachter is, zoals je al zegt. Hij wist dus hoe de politie te werk gaat, hoe onderzoeken werken en hoe je informatie kan achterhouden voor de politie. Nu, het probleem is, de man is niet meer zo goed te been. We zaten ook in coronatijd, 2020, 2021. Dus de gemakkelijkste manier om af te spreken in die periode is in de auto. Dus heel veel van de gesprekken tussen kopstukken gaan door in de auto van Willy van Mechelen. Die wordt afgeluisterd. Dus op die manier kan de politie toch aan heel wat info komen. Uiteindelijk heeft men dan voldoende bewijsmateriaal verzameld en gaat men 2 grotere invallen coördineren. Dat is op 28 september 2020 en eentje op 1 oktober 2020. Wat vindt men daar? Ja, men vindt natuurlijk vooral cashgeld. Er worden ook verschillende kopstukken opgepakt. Men vindt ook aanwijzingen dat er wel degelijk wat op poten werd gezet. Er wordt onder andere een briefje gevonden waarbij er een aantal aanwijzingen staan of ladingen die erop staan. Dus men vindt van alles. Olivier, je hebt de afgelopen 2 weken ook het proces bijgewoond. Ja, wat voor indruk maakt zo'n proces? Het is natuurlijk imposant, omdat er veel personen aanwezig zijn. Je hebt de 52 beklaagden waar we mee begonnen zijn 2 weken geleden. Die hebben allemaal advocaten bij, grote namen uiteraard, van de balies van Gent, Antwerpen en Limburg. Dus dat brengt wel wat volk op de been de afgelopen weken. Ja, en opmerkelijk misschien ook wel eens dat er relatief weinig pers aanwezig was. Ja, het is te zeggen, een jaar geleden toen we begonnen in maart 25, voor de eerste keer zaten de persbanken, dat zijn 2 rijen achter elkaar, die zaten vol. Maar bij de start, nu, waren er een pak minder journalisten en ook de afgelopen weken zaten er gemiddeld maar 4 van ons op de banken. Dus er was toch wel wat minder aandacht dan normaal. Ja, en het proces heeft heel veel vertraging gekend. We zijn iets meer dan een jaar verder. Hoe komt het eigenlijk dat we zoveel vertraging gehad hebben? We hebben natuurlijk een aantal wrakingsverzoeken gehad. 3 wrakingsverzoeken. Daarnaast zijn er ook nog wel wat praktische dingen geweest waardoor het uitgesteld moest worden. Maar het zijn vooral natuurlijk die wrakingsverzoeken die voor een jaar vertraging hebben gezorgd. En net dat wordt door een aantal advocaten van de verdediging ook aangehaald als een probleem. Hè? In de pleidooi hebben heel wat advocaten gezegd van kijk, dat onderzoek heeft al wat vertraging opgelopen. Het heeft al lang geduurd. Dan hebben we nog eens een jaar vertraging gehad door die wrakingsverzoeken. En zij zeggen ondertussen is de redelijke termijn overschreden. De eerste tussenkomst of de eerste huiszoeking bijvoorbeeld was 28 september 2020. Dus ondertussen loopt dat hele dossier al wel 5,5 jaar, zeggen zij. Dus zij zeggen, zolang hebben onze cliënten moeten wachten op duidelijkheid, totdat ze weten wat er met hun gaat gebeuren. En dat hypothekeert natuurlijk wel een leven. Ja, en eigenlijk moet de rechtbank binnen een redelijke termijn de zaak kunnen behandelen. Daar gaat het dan eigenlijk over. Daar gaat het over, ja. En zij menen dat het overschreden is en ze vragen daarom ook lagere straffen. Ja. Een andere zaak die ook naar boven gehaald wordt door de verdediging is dat een deel van het bewijsmateriaal volgens hun niet helemaal correct is. Het gaat dan vooral over Sky ICC natuurlijk. Hè. Nu het federaal parket zegt dat Sky ICC belangrijk geweest is voor het onderzoek, maar dat het niet de basis is van het onderzoek. Dus zij zeggen er zijn observaties geweest, er zijn taps geweest, telefoontaps. En dan is er nog het belangrijke bewijs van Sky ICC dat erbij is gezet. Nu, wat de verdediging zegt is dat het bewijs van Sky ICC onbetrouwbaar is en oncontroleerbaar is. Dus de verdediging kan dat niet, zoals dat bijvoorbeeld bij een telefoontap wel is, kan dat niet allemaal opvragen. Ze zeggen dat het federaal parket er niet transparant genoeg is. Vooral dan over hoe dat die bewijsscharing verzameld is. Dus zij doen dat af als onbetrouwbaar. Nu, omdat dat zo'n belangrijke bewijslast is, kunnen ze daardoor natuurlijk ook een cliënt goed verdedigen. Want zonder Sky ICC is er vaak weinig bewijs tegen sommige beklaagden. Ja, en een andere zaak was, en het werd de olifant in de kamer genoemd, een burgerinfiltrant. Ja,
Frankie D. Hij zou een infiltrant zijn geweest. Hij heeft ook een Sky ECC-telefoon gekocht en daardoor heeft hij contact gehad met een aantal mensen uit het drugsmilieu. Nu, zijn naam duikt vooral op in een Kortrijks drugsdossier. Het federaal parket is stellig en zegt dat er geen link is met dit dossier Costa. Maar een aantal advocaten van de verdediging zeggen dat dat wel zo is, of dat er op zijn minste schijn van is, omdat Frankie D. contacten zou hebben gehad met Henk Rijntjes, de rechterhand van Geert Frison. Dus dat is wel iets wat al vaak aangehaald is in de pleidooi. Olivier, het proces is nu een tweetal weken bezig en het Openbaar Ministerie heeft ook haar strafeis bekendgemaakt. Ja, hoe luidt die? Die zijn natuurlijk niet mals. Het is een groot dossier. Geert Frison die riskeert een maximumstraf van 20 jaar. Tom Bastiaans riskeert 18 jaar. Willy van Mechelen en Ibrahim Oskan riskeren elk 17 jaar en Henk Rijntjes 15 jaar. Dus er zijn wel hoge straffen, ook voor een omvangrijk drugsdossier. Je hebt nu een aantal belangrijke figuren uit het Costa-dossier genoemd. Er zijn nog een aantal andere speelfiguren die op dit moment niet voorkomen, hè? Ja, er zijn een aantal die ontbreken. We hebben natuurlijk Lucio Aquino en zijn neef Donato O. Zij zitten vast in Italië in een ander dossier, dus hun zaak is afgesplitst. Op de eerste dag heeft ook de advocaat van Tom Bastiaanse laten weten dat hij verstek gaf. Tom Bastiaanse, er is op een bepaald moment een Europees aanhoudingsbevel geweest om hem vanuit Spanje naar België te halen. En volgens zijn advocaat is er misleidende informatie of is er informatie achtergehouden door het Openbaar Ministerie en hebben zij daarom hun geloof in de rechtspraak verloren. Dus zij geven ook verstek. En dan is Anthony H., dat was een van de figuren, maar ook hij zit vast in het kader van een ander dossier in Nederland, dus ook zijn zaak is afgesplitst. Ja, en dan blijft natuurlijk nog Jos Leidekkers over. Ja, die vindt men ook niet direct, hè? Volgens de laatste berichten zou hij nog altijd in Sierra Leone zitten, maar ook hij is niet aanwezig. Dus ook hij wordt veroordeeld, maar het zal dan bij verstek zijn. Olivier, tot slot, wat mogen we nog eigenlijk verwachten van de komende weken? Wat is nu paasvakantie natuurlijk, dus we hebben een pauze van 2 weken. Er zijn geen zittingen. We gaan verder op maandag 20 april en waarschijnlijk ook dinsdag 21 april. Er zijn nog een aantal pleidooien die gevoerd moeten worden. Voor ons zeker interessant de pleidooien voor Ibrahim Oskan, de rechterhand van Lucio Aquino, Limburger, en Kurt V. Hij is een uithaler uit Lommel, een cruciale uithaler in de organisatie Bastiaanse. Dus ook zijn advocaat zal er nog aan het woord komen. Dan is het nog een week wachten. Maandag 27 april, een week later, zou er nog ruimte zijn voor de replieken van de advocaten. Dus dan kunnen zij op elkaars argumenten en standpunten reageren. En mogen we dan vrij snel het vonnis verwachten of gaat dat nog enige tijd duren? Het is natuurlijk een serieus werk voor de rechtbank, want het gaat hier over ik denk ondertussen 51 beklaagden. Al die advocaten hebben hun argumenten opgeworpen. Al die dossiers van die aparte beklaagden moeten op zich bekeken worden, dus dat gaat wel heel lang duren. Wat er wordt verteld in de rechtbank, of wat we horen, is dat dat niet voor september van dit jaar zal zijn. Ja, en dat is op zich een belangrijke datum, want er is ook een nieuw strafwetboek in aantocht. Heeft dat dan invloed op de straffen? In principe niet. Dus er was heel veel onduidelijkheid in het begin. Er zijn heel wat advocaten die zeggen van ja, dat nieuwe strafwetboek is er nu. Wanneer treedt het in voege? De rechtbank heeft van in het begin gezegd vanaf september. Dus ze zeggen voor deze zaak gaan we ons niet baseren op dat nieuwe strafwetboek. Maar toch is het nog aangehaald door heel wat advocaten tijdens hun verdediging. Hè. Dus ze zeggen bijvoorbeeld dat voor bepaalde straffen, voor bepaalde tenlastenleggingen, hun cliënten een pak minder zouden riskeren met het nieuwe strafwetboek. Dus dat is natuurlijk wel iets dat aangehaald wordt. Ja. Olivier, hartelijk dank voor je deskundige uitleg. Ik onthoud vooral dat er toch wel wat discussie bestaat over de bewijslast en de redelijke termijn. Je gaat het hoe dan ook blijven volgen voor ons en dat kan live vanaf 20 april via de website of de HBVL-app. En wil je meer en ander nieuws, dan kan dat ook via de HBVL-app. Dit was HBVL Crimi, de wekelijkse Actua-podcast over de Limburgse criminaliteit. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.